Jawel, een hele goede morgen, middag of avond. Welkom terug bij CrimiTV. Jawel. Hahaha. Hey mensen, goeiedag Heem. Hoe is het ermee? Hebben we het allemaal een beetje naar ons zin? Ik ga eens even lekker wat Metal Gear voor jullie streamen vandaag. Er is een nieuw event. Oh, Jeffrey. Uiteraard is Jeffrey erbij. Fantastisch, jongen. Hey, welkom. Druk op het werk? Ongetwijfeld. Ongetwijfeld heel druk op het werk. Hey, ik ben nog niet zo heel lang wakker. Ik heb een wasje erin. Ik heb een bak koffie. Ik pak zo nog een bak koffie. Maar het kan dus zomaar zijn dat ik heel eventjes weg ben straks om de was op te hangen. Maar dat is dan ook alles. Voor de rest geen verplichtingen vandaag. Ja, ik heb mandarijnen op tafel. Ja. Ja, die heb ik in zicht. Klopt. Ja. Daar ga ik er zo ook eentje van eten. Alright, er zijn nieuwe FOB-missies. Dat betekent dat wij andere mensen hun base kunnen raiden. En je hebt dus ook events daarin. En dat is eigenlijk gewoon, ja, bases die zijn al vol geprepareerd, zeg maar. En hier krijg je heel veel puntjes voor. Je hebt de hard en de normale modus. Wij gaan eerst voor de normale modus. Ik heb er al even eentje gedaan. Ze zijn prima te doen. We gaan ze allemaal bij langs. Ze zijn long range tegenstanders, zie ik. Nou, dat wil dus zeggen long range tegenstanders. Even zien hoor. Want we moeten ook eventjes een ander character. Ja, we moesten eventjes wat mensen gaan trainen. Dat is waar ook, hè. Spying Harrier moet een beetje getraind worden. Bijvoorbeeld. Die geven wij ook eventjes Steel Grey als ding mee. We kunnen hem een balaclava opdoen. Kijk, fantastisch. Hartstikke flat. Een lastig spel. Begin er maar niet aan. Ah joh, valt reuze mee. Valt reuze mee. De singleplayer is veel makkelijker te doen dan de multiplayer uiteraard. Oh, wacht even. Ik moet heel eventjes van character weer wisselen. Terug naar Snake. Want hij heeft nu een bepaalde arm aan. Equipment. En dat is zonde om daar resources voor te doen als ik hem niet kan gebruiken. Dus, zo. Oké, character. Spying Harrier. Fantastisch. Ja, dit is multiplayer inderdaad. Dat is nog steeds in de game. Gewoon alleen, nou ja. Ja en nee. Dit telt mee voor je multiplayer stats. Maar dat is niet tegen een andere. Een andere speler kan niet, zeg maar, nu aan de bel trekken en zelf meedoen. Dus dat scheelt weer. Ik heb de goedkoopste set wapens heb ik hier. Gewoon El Cheapo. En dat is prima. Commence mission. Let's go. Old man. Deze gast is dus heel slecht in alles. En dat is... daarom moeten we hem een beetje trainen. Want ik wil deze wel gaan gebruiken in combinatie met de tuxedo. Om gewoon cool te zijn. Want hij heeft een brilletje. Er zijn weinig anderen met een brilletje. FOB, and you can capture staff from them. Als daar een mod voor is dat die vent zijn bek houdt, dan download ik hem gelijk. Oké. Ik vind het fijn dat ongeacht wie je speelt. Oh hier, hij loopt ook vet langzaam vergeleken met Snake dan. Ik bedoel nog steeds sneller dan dat ik zou kunnen lopen waarschijnlijk hoor, daar niet van. Zo'n reload tijd is ook echt belachelijk. Oké. Dit zijn 3 neppets. Oké, dus die moet kapot, die moet kapot, die moet kapot. De neppets moet altijd kapot. Oké, één van de onderdelen van deze is dus dat je iedereen een klap voor de kanus geeft. Iedereen moet neer. Dat is lastig, maar te doen. Waar is die? Hier. Hatsa. Oké, ze hoeven dus niet allemaal mee per se, maar dat doe ik wel zodat ze niet wakker worden. Koffie! Ja, lekker man. Willem is weer welkom hier. Kijk eens aan. Wat een gezelschap. Zag ik hem daar nou? Geen idee waar de kerel is. Oh, hier. Hallo? Zo, val me dood neer, jongen. Nou, even een
High distance headshot. Maar dit is inderdaad deels multiplayer. Dit is iemand anders zijn basis. Met iemand anders zijn soldaten. Alleen die persoon kan niet meedoen. Dit is een onderdeel van een event, zeg maar. En die events die zijn wel leuk, vind ik. Want je kan er punten mee verdienen om dingen te unlocken. Hoppa, laten we jou meenemen. Ho, goddomme. Nee, niet op de ladder. Nee, ik wil gewoon die vent mee. Ja, komt u maar. Analysis complete. Goeiedag, Eem. Ja, die moet ik er binnenkort even uithalen. Even een nieuw themalied maken, Jeffrey en ik. Ja, en Jeffrey ochtendshow. Kom maar lekker bier. Want wie God en wie boeren als van ons. En wie wat ploegen en zooien en haksel met doen. Dus gooi een follow, een stukje, een beetje, een gissub, het maakt ons echt niks uit. Want voor de zondagochtendshow komt wie de beste heel graag uit. Wie gaat weer lekker boeren en wie neemt jullie mee? We hebben alle barstenspread op CrimiTV. Goeiedag, hè. Dat was een headshot. Hatsa. Ja. Oh god, iemand is daar mensen aan het wakker maken. Dat is niet best. Fluffy unicorns dancing on rainbows. Ja, al die geluidjes. Man. Oké, we gaan heel gauw deze kant op. Met deze vet slechte soldaat. Het werkt wel. Er is hier iemand mensen aan het wakker maken, dat wil ik niet. Oké, heb ik nou alle guards? Nog niet, hè? Ik ga het wel eventjes allemaal meeslepen voor zover dat mogelijk is. Soldaten zijn soldaten en we hebben ze nodig. Er liggen er ook nog 2. Oh god. Ja hoor, val daar maar af. Oh. Hij heeft een geluid gehoord. Argeweb, ach jongen. Willem moet ook weer aan het werk. Jongens, wordt nog druk, of wordt nog rustig in de chat zo. Eens even kijken. Daar ligt er eentje te slapen. Zo, nou die hoorde die wel. Die hoorde ik ook. Oké. All units on alert. Weet je, daar kan ik mee leven. Als het moet. Ah, hier is de mortier. Fantastisch. Subject on board. Leave the rest to us. Wakker worden, kerel. Zo. Oké, dat zijn ze. Hatsa. Nou, en dan gaan we nu naar het einde. Dit is het einde. Oh, één verdieping lager. Ja. Hopsa. Kijk dan, wat mooi hè. Jeffrey, ik weet zeker dat jij dit spel ook prima kan draaien. Misschien zelfs wel streamen op je PC. Gewoon puur en alleen van hoe geweldig dat dit spel geoptimaliseerd is voor de PC. Dus
Extraction arrived at Mother Base. Ah, lekker bakkie. Een lekker bakkie. Oké, we krijgen van alles erbij. We krijgen geld. We krijgen heroism. Scoren. Oh, 42.000. Mijn CPU met deze game. Zal ik jou eens even vertellen, jongen, hoe mijn CPU er nu uitziet? Performance. Mijn CPU draait momenteel op 50%. 53? Wow. Valt best mee. 48, hij daalt ook nog. Dus het valt allemaal reuze mee. Zo, ik dacht al, ben ik benauwd, maar ik was vergeten mijn medicijn in te nemen. Laten we dat wel even doen. Oké. Combat deployment, here we go. We hebben wat soldaten, dus laten we die... we krijgen allemaal A-soldaten erbij van deze missies, dus dat is prima. Laten we die inzetten. A tot C, ja hoor. A+, sure. Unit dispatched. A+. Unit dispatched. A+. Unit dispatched. Nou, hier nog wat fuel resources. GMP'tjes. Unit dispatched. Ja hoor. Oké, FOB missions. Gaan we weer. Kijk, zeg maar, dit zijn allemaal andere spelers. En als die merken dat ik hun overval, dan gaan ze mij ook tegenhouden. Dus dat is misschien wat gevaarlijk. Even zien. C-. Dit is de slechtste die ertussen zit. We kunnen, of deze ook. Ja. We kunnen Shen wel even proberen. Even kijken wat voor... Maar nee, Shen! Oh, hier. Deze heeft maar 1 platform. Dat is echt ideaal. Oké. Ik denk dat we hier willen landen. Dus eens kijken of we deze kunnen overnemen van hem. Dan ga ik wel eventjes als Snake spelen. Met mijn loadout 1. Mijn character. Snake. Steel Grey, dat is prima. En voor het geval dat ze wel armor aan hebben met een helm op, dan wil ik wel die rocket arm hebben. Zodat ik ze omver kan slaan op afstand. Alternatief kun je natuurlijk ook gewoon de sneak suit dragen en gewoon op ze aflopen. Alleen ja, dan moet ze je niet kunnen zien. En met die vuistkill om het hoekje. Dat is wel fijn, hè? Dat is wel fijn. We gaan eens even kijken of deze speler wakker is, momenteel. Volgens mij krijg je altijd spelers in beeld te zien die wel actief zijn geweest de laatste paar uren. Dus wellicht is deze speler wakker. Als wij gezien worden, dan gaat hij ons vervelend naar ons doen. Komt hij dan, hè? Het is dag. Dat maakt het wel lastiger. Ja hoor, blote koppen. Wel vet slechte soldaten. Ja, troublemakers ook nog. Troublemakers wil je eigenlijk niet, hè? Je wilt geen troublemakers. Ja, allemaal super slechte soldaten. Laten we die niet meenemen. We gaan gewoon naar zijn base. We pakken al zijn containers. Als hij die hier heeft. Heeft hij hier containers? Jemig. Wat een armoedige speler. Nee, nu wil het toch zijn. Hatsa. Eén klap voor de kanus. Dat is een ballon. Dat is een drone. Hier krijg je ook mooi wat centen van, dus dat scheelt. Allemaal slechte spelers. Dat is een ballon. Dat niet. Dat ook niet. Dat is ook geen ballon. Wel een dikke. Shit.
Oké. Zie je hier? You alright? Oh shit. Iemand doet even de ronde. Ah, daar. Hatsa. Oh, mensen worden wakker gemaakt. Nou ja, we gaan wel gewoon naar het einde. Ja. Ja, en nu zou die andere speler dus kunnen inspringen. Bij We May Have an Intruder. Maar dat doet hij niet, want ik heb reeds gewonnen. Extraction arrived at Motorbase. Succesvol geïnfiltreerd. Kijk, dit trekt lekker aan voor de centen. Echt heerlijk. Report. 1 legendary volunteer, dat is altijd prima. Dat is altijd prima. Hatsa. Nou, hier nog eentje van extra. Please select a mission. Helmpjes, weg met helmpjes. Unit dispatched. Zo. FOB. We hebben weer wat geld. Even kijken. We hebben ook event points, die kunnen we uitgeven. We hebben base colors. We zien dus wit, dit is blauw. Oh, blauw is ook wel mooi. In de oceaan. Weet je, ik wil ze beide hebben. Weapon colors interesseren me gek genoeg niet zo heel veel. De suits wel, maar die heb ik volgens mij. Die heb ik allemaal al. Ja, oké, dan gaan we weapon colors doen. En daarna soldaten. Dan hebben we straks alles van deze. Het is een goede event dit. Oké. Oh, die andere was panterprintje. Panterprint wapens iemand? Ja, let's go. Oké, we gaan een ander platform doen. We hebben nu het Intel platform. Sure, Intel. Alles goed. Heading to FOB. Character. Snikken. Spying Harrier. Garnet Canine is ook... ja, Eye hebben we. Amber Fox. Gold Fox. Crimson Canine. Parrot. Finger. Falcon. Dit zijn die ex-Mother Base soldaten. Die zijn wel goed. Die moeten we dus ook even trainen. Dan kunnen ze daarna naar hun team. Waar ze naartoe moeten. We hebben Flaming Buffalo ook nog. Die kan alleen maar beter worden. En Mosquito. Mosquito was degene die onze base wilde overnemen. Maar het is niet gelukt. Want wij zijn Snake en hij niet. Oké, we hebben een paar hele slechte. Maar deze die wil ik zeker wel eventjes beter maken. We zien, dan moet ik loadout 3 hebben. Zonder de arm. Ja, go. Deploying. Een paar missies... een paar missies met elke dude. En je krijgt een medaille. En van die medaille kun je dan weer... nou ja, dan krijg je hogere stats. Medaille zorgt voor hogere stats, want het zorgt voor, nou ja, een ego boost natuurlijk. Successfully sneak your way into the heart of the rival PF's FOB. You can capture staff. Die draad, ik weet echt niet wat ik ermee aan moet. Looking forward to meeting the new recruits, boss. Be careful down there, boss. Oké. We hebben dus de super suppressed rain-off. Rain approaching, oké. Fuck. Zo. Ik ga gewoon iedereen een klap voor de kanus geven. Oké, wie zag wat? We zien 2 tegelijk. Nee, kan niet. Er komt regen aan.
Fantastisch. Oké, zullen we deze soldaten toch meenemen? Het zijn allemaal A-soldaatjes, hè, deze. Analysis Ja, neem maar mee. We complete. hebben momenteel niks, dus we hebben momenteel niks interessanters, dus Subject on board. Leave the rest to us. eigenlijk moeten we ze ook even ondervragen. Where are your friends? Dat soort dingen. Zouden we wel moeten doen, ja. He's coming too. Roger that. Nou, doen we dat toch? Wakker worden. Hands up. Don't shoot! Where are your friends? Spit it out. Speak. Oké, vertel eens waar de mijnen ligt. Dat is fijn. Being updated. Hands up. Don't do it. Speak. You gotta extract him. Where are your friends? Oké. Zo, we schoppen ze helemaal lam. Spit it out. Subject on board. Leave the rest to us. Where are the others? Don't move. Talk. Where are your friends? Where are your friends? He's coming too. Roger that. Ik wil weten waar zijn vrienden zijn, ja. Zo simpel is het. Zo simpel als bonjour. Oké, we hebben een mortier nodig en een... You gotta extract him. Oh shit. Ja hoor. Oké, ze horen nu de voetstappen niet omdat het regent, dus dat is fijn. Dat is in ons voordeel. De mortier moet ik nog vinden. Als het regent horen ze geen voetstappen. Dat is natuurlijk wel een beetje krom, een beetje zwart-wit, maar het is wat het is. Subject on board. Leave the rest to us. Komt-ie. Oké, hij heeft het gehoord. Roger that. Hij ging de baas bellen, maar dat mag niet van mij. Daar is de mortier. Mooi. Oh, dat ging niet. Oké. Ladder, ladder. Ik schrok er wel even van, maar het is een ballon. Zo. Oké, als het goed is gaan al de soldaten die dat hebben gezien, die gaan er nu op af. Dus ik van, hé, wat is hier gebeurd? You gotta extract Ik zeg net nog, we moeten mensen ondervragen en ik neem iedereen gewoon klakloos mee. Dat is ook wat. CP, this is Zulu 7. Got something worth checking here. How should we proceed? Over. This is CP. Understood. Tighten security and stay alert. Out. Oké, licht uit. We zien nog niet zoveel last van. Van licht uit. Ja, die gaat mee. Hopsa. Check it out. On me. subject on board. Leave the rest to us. Oké, waar zijn ze dan? Oh, daar is één. You gotta extract him. Delta 2. Heard a strange noise just now. Gonna go check it out. Over. This is CP. Understood. Be careful. Out. Oké, volgens mij waren dat ze, hè? Ja. Oké, goed opletten.
Of hier mijnen liggen. Want die liggen hier. Hatsa. Go. Infiltration successful. Oké, dit gaat de goede kant op. Extraction arrived at Mother Base. Heel nice. Heel nice. Weer een $500.000 GMP erbij. Weet je, dat is ook lekker van deze missies. Je krijgt lekker wat geld. En je krijgt dus lekker wat van die punten. Die punten kun je weer inleveren voor soldaten en voor colors en weet ik veel. Even zien. Base color. Ja, we kunnen de base color nu aanpassen. Dat is fijn. Een paar camo patterns. Dit is roest. We zien, dit is groen. Dit is rocky-achtig. Dit is water. Water is wel beter. Even zien. En we hebben nog plain colors, natuurlijk een paar. Doe maar waterkleur. Ja. Zodra we houtkleur hebben, dan doe ik die uiteraard. Die is wel heel fijn. We hebben wat nieuwe missions. We hebben weer wat nieuwe punten die we kunnen uitgeven. Jongens, wat een feest. Straks hebben we alles gekocht. Kunnen we alleen nog maar extra soldaten kopen. En dat is mooi. Extra soldaten zijn mooi. Ja, deze twee hebben we al. De Molotov. En de Stun DMGE. Geen idee wat het is, maar we hebben hem. Al deze camo's hebben we. Ja, we hebben 4 base colors die we kunnen. Of weapon colors die we kunnen doen. Ja, je panterprintjes, jongens. Alle wijven lopen te geilen. Panterprintjes. Oké. Is het al 5 uur? Ja, bijna, jongen. Bijna. Oké, we hebben nu... Oké, support platform doen we nog erbij. Ah, we hebben nu eindelijk kleren voor quiet. Dat is ook fijn. Oké, commence. Even zien. Character. Spying Harrier. Ja, die heeft nog geen medaille. Waarschijnlijk na deze. Ga even wisselen van VPN, jongen. Zo, pardon. Here we go. We kunnen ook iedereen doodmaken, hè? Dan kunnen we ze niet meenemen. Maar ja, het zijn slechte soldaten, wat ik zei. Dat is wel slecht voor onze heroism. Wat een beetje demon snake daarvan. Maar ja, weet je, vind ik persoonlijk niet zo heel erg. Dus ik ga toch niet heel lang spelen als Snake, spoiler. Voor Snake vind ik leuk hoor, maar er zijn betere characters waar je als kan spelen, dus... Hero is min 20 voor elke headshot. Oké, nu gaan ze dus heel actief proberen te zoeken naar mij. Dat vind ik juist fijn. Ik wil dat ze me gaan zoeken. Godverdomme. Oké. All units ready for combat. Dat was niet helemaal de bedoeling. Volgens mij is mijn missie ook trouwens om een no-kill run te doen bij deze, maar...
Oké, volgens mij wordt dit een slechte run. Maar we gaan het wel doen, daar niet van. Maar... Te veel schoten. Oh jongens. Zag je dat? Dat was niet best. Oh jee. Geen dudes achter ons, hè? Nee, dat zou het nog mooier maken. Ja, backup komt vandaar. Die is verdwenen. Zit er nou daadwerkelijk iemand in de... Oh shit, oké. Nou, dan niet hè. Infiltration failed. Are you hurt? Try a little harder next time. Oké, is goed. Schieten gaat niet per se beter, nee. Nee, dat niet. Ja, ik moet gewoon stealth doen in plaats van schieten. Want als ik gezien word, dan is het wel klaar, zeg maar. Dan is het over. Hè? Pardon. Hebben we nog development? We hebben 2 miljoen punten in de bank. Dus we zien wat doet deze. Penetration up, let's go. Armor penetrating bullets, sure. De Boerkov. Ja, doe ook maar. De zeef, ja. De riot gun. Nou, we hebben weer eventjes wat geld uitgegeven. Hatsa. En weer door. Ja, weet je hoe dat komt, Jeff? Deze spelers, dit zijn NPC's, robots, en die staan wat vaker stil dan een echte speler. Oké, sportplatform, here we go. We gaan gewoon voor de... Oké, we moeten dus wel eventjes, even zien, even de uniform. Oh, dat valt wel te op, hè? Ja, deze. Gewoon deze. Oké, go. Pardon. Let's get it. Let's get it. Successfully sneak your way into the heart of the rival PF's FOB, and you can capture staff from them. Zo is het. I'll be looking forward to meeting the new recruits, boss. Alrighty. Kijk, ik doe nog even eentje en dan ga ik eventjes bij de was kijken. Die moet nog even centrifugeren waarschijnlijk. Mijn wasmachine centrifugeert niet meer automatisch sinds een korte tijd. Ik weet niet meer waarom. Ik weet niet waarom, maar dat doet hij gewoon niet. Dus, Godsamme. Hatsa, in het achterhoofd. Neem voor nu de soldaten nog maar mee, zoals ik zei. Ik moet er wel mee ophouden. Maar... Zo.
subject on board. Leave the rest to us. Yes, sir. Ga ik nou in die toren liggen? Nee, volgens mij He's niet. coming too. Roger that. CP, this is Zulu 4. Heard a noise just now. Put you to investigate. Weet je wat je hoorde? Je hoorde mij. Ik liep achter je langs. Oh, nee. Jongens. Oké, als dit nu dus een echte speler was, dan kon hij nu inderdaad ingrijpen. Want hij hoorde dus een noise en dan kan de speler bepalen of hij zelf gaat ingrijpen of een detachment gaat sturen, oftewel meer guards. En bij een alert krijg je sowieso een melding van hey, meneer de speler, er gaat iets mis en je moet ingrijpen nu. Waar zijn alle vijanden dan? Oh, hier. Oké. Nemen de anti-air mee. Oh, er was nog één. Ik zag hem wel. Die komt hier zo om het hoekje. Let op, hè. Pardon. Oh god, gaat hij daar blijven staan, hoor. De eikel. Kun je het zien? CP, this is Zulu 1. Something worth looking into here. Please advise. Over. This is CP. Understood. Tighten security and stay alert. Out. Oké, ik heb nog niet iedereen, maar... Ik moet wel even de mortier hebben. What's up? Hey! Analysis complete. Wie ziet mij dan? Hi. Net op tijd. Hij riep contact, maar hij zag me niet. Of hij was te laat. CP, this is Zulu 1. Something worth looking into here. Please advise. Over. This is CP. Understood. Tighten security and stay alert. Out. Shit. All fire teams, this is CP. Dit is een moeilijke. Infiltration failed. Are you hurt? Try a little harder next time. Je moet hem toch doen. At Motherbase. Toch even doen. Dit is ook een hele slechte soldaat. Hij is ook heel langzaam met zijn geweer omhoog trekken, dat soort dingen. Maar ja, dat is expres zo natuurlijk. Staff assigned. Please select a mission. We kunnen ook eventjes een normale missie doen, even voor de afwisseling misschien. Mission accepted. Ja, is goed. Mission Zet hem op, not jongen. accepted. Mission Doe accepted. wel even een normale missie voor de afwisseling. Heading to Central Africa. Character. Snikken. In fatigues. Met loadout 1. Rocket arm. Ja, commands. Go! Deploying. Oké. Ondertussen ga ik ook even koffie pakken.
Alrighty. Boss, Code Talker's research has been stolen. The research materials have been packed into 2 containers and hidden in the jungle southwest of the mansion. Enemy extraction choppers will be there any minute. You have to find and retrieve those containers before they arrive. That area is being guarded by zero-risk security, and their client is XOF. If the choppers make off with the containers, that research will end up in Cypher's hands. That cannot be allowed to happen. One other thing, boss. We need a cargo-capable Fulton extraction device to recover the containers. Ja, Use got your it. iDroid to order its development and have it dropped in. Alle eenheden, speciale waarschuwing. Verstevig je positie. Uit. Oké. Boss, looks like they're stepping up security around the targets. Detected. Watch yourself. Map has been updated. Oké, dat is één. Guards, they must know where the containers are. If you can just squeeze it out of them. Analysis complete. Oké, het zijn al heavily armored guards. Visibility in the jungle isn't great. Watch out. You could run into the enemy at any time. Feel the roots. The branches. I've updated the info on your iDroid. Take a look. The map PF soldiers have no idea what's in those containers. Strictly a need-to-know basis. Target extraction confirmed. That leaves 1 target to go. arrived at Take care of the next one. Boss, our early warning radar just picked up the enemy choppers. We'll keep you informed of their ETA. Okay. Hurry up and extract the target. I will hurry up. You can't go firing on the XOF choppers. If we attack XOF now, it'll be a declaration of war against Cypher itself. That time will come, but it's not now. Egeltje. Egeltje, wat doe je daar? Je mag. Hè? Okay, okay. Kom op. Oké. Kan hier niet overheen? Oké, dat is goed zo. enemy presence detected. Ja, enemy The map presence, has I know. been updated. Ook de soldaat, ja. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Ik ben blij dat ik die vuist mee heb dit keer. Enemy presence detected. The map has been updated. Extract! Oké. En nu ga ik zelf op de container mee naar huis, toch? Dat lijkt me het handigst. You gotta extract him. Boss. Alright. Target extraction confirmed. Top. We've avoided the worst possible outcome. Exfiltrate the area. Go ahead and call the chopper. You can also exfiltrate the mission area by land. Extraction arrived at Mother Base. Lekker man. The map has been updated. Hatsa. Amazing. Mission complete. That right there is why you're the best, boss. The one and only. One and only. Octopus. Geld. Heroism. Boss, we got Code Talker's research materials back in one piece. The medical team has them under lock and key in the quarantine facility. Toppetje. The materials should help the research into the vocal cord parasites. Cypher won't be getting their hands on them now. Dat is best. Dat is heel best. Wat bandjes erbij weer. Uitroeptekentje erbij. Nieuw soldaatjes. Jongens, had niet beter gekund. Ja, ik ben er blij mee.
side ops Boss, list? I've updated the mission list. Oké, We've received some new job offers. The details are on your iDroid. sure. Boss, some of the kids we've been keeping here have escaped. Oh god. We don't know why they ran off, but it may have something to do with Ralph's death. The intel team's looking for them as we speak. I'll add information to your side ops list as it comes in. You Sure. need to locate and secure those kids. Ja, I'll try to find out what happened. oké. Kom maar. Boss, we gave Ralph, that kid who died in the accident, a burial at sea. The man in charge of that facility has been severely punished. But ever since, the kids have been acting strange. It's obvious they've lost their trust in adults. I was getting reports of them ignoring the staff, or getting insolent, and even violent. And a few days later, several of the kids did a disappearing act. They snuck into choppers and shipping containers and got off base. Why? Your guess is as good as mine. These kids were born in a war zone and forced to grow up as war fighters. If they're left alone, war is how they'll die. But I thought we showed them there are other reasons to live. I never liked having children on Mother Base. But the thought of them going back to the battlefield and picking up their old lifestyle is something I can't stomach. Nee. It makes me think of Chico, 9 years ago. We have to get those kids back. Hell, they know too much about our operation. Unit dispatched. I never expected even the kids to betray us. Oké. We moeten dus kinderen terughalen. We kunnen momenteel blijkbaar dankzij network error geen FOB'tjes doen, dus we gaan dat maar doen. Search for escaped children. Select a landing zone. Ik moet een doos mee in dit geval. Even zien. Equipment. Items. Een doos. Maakt niet uit welke. De water resistant box? Yes, zeker wel. Dat is de beste. Oké, let's go. Commence. Deploying. We gaan alle kinderen uit Afrika in één keer ophalen. Terwijl we deze missie doen, kan ik een tapeje aanzetten, dus dat scheelt ook. We hebben nogal wat tapes. Clouds approaching. Heel wat tapes. Dus tijd om even lekker te luisteren. Wat hebben ze allemaal te vertellen? I have no doubt Skullface's plan is almost complete. At that point, I will no longer be of use to him. I must leave behind this record at least. A record of how the ancient vocal cord parasites became these abominable Moeten we erachteraan. cleansing parasites. I believe he has two purposes for the ethnic cleansing parasites. The first, as their name suggests, is ethnic cleansing. This conflict between East and West that envelops the world will not last much longer. Once the Cold War ends and the weight of America and the Soviet Union is lifted away, the ethnic conflicts they kept suppressed will all rise to the surface. It is not difficult to imagine that the radical sides will begin cleansing their adversaries. But what if an ethnic parasite matching the language of the aggressors were to be unleashed? D-Dog helpt je gewoon als je niks doet. Dat is echt heel fijn. At the very least, the idea that retaliation could eradicate your people would prove a powerful deterrent. The second purpose. Boss, you need to find those kids who escaped. Ja, ja. Fighting's still the only way of life they know. If we don't bring them back, they'll just end up getting killed. Man thinks in words, or rather, words are man's very means of thinking. If you erase a word representing some concept, the concept itself disappears from the world. Nishone means beautiful in Navajo, but the image that comes to mind when we say Nishone differs from the Blackanas, beautiful. An azure sky, a rolling landscape, lush greenery, immune Subject on board. Leave the rest to us. in Dene culture. If we lose the word Nishone, the images of our beautiful homeland would be washed away into oblivion along with it.
just as Orwell indicated years ago. Ja. Cypher, based in America, is pushing Englishization for this very reason. Oké. Suppose all 5 billion people on this planet come to read, speak, and think in English. Their Ik wil even in een doos zitten. world will be streamlined Klinkt misschien under stom. English. Maar mijn ding is klaar, dus ik moet heel eventjes de was ophangen. Economic governance would progress in leaps and bounds. The ethnic cleansing parasites would be a great aid in accomplishing this goal. There is no need to destroy every language besides English. All they need to do is weaken other dominant languages competing with it. Russian, Chinese, Arabic. If people know they risk their lives speaking such languages, they will flock to the lingua franca that is English. Cypher need not even focus attention on smaller languages. After all, they are already being eaten away by English. Business, education, film, commodities. English has permeated every area of global society. I can see this when I look at young Edenia. Caution. Some of them Enemy approaching. have already lost their grasp of the Navajo language. It is said that over 2,000 languages of the world are facing extinction. This very moment, cultural concepts and forms of expression are disappearing forever. The spread of electronic networks gives greater meaning to Englishization. Networks have no national borders. By basing them on a single language, they can penetrate deeper into and between people. That basic point of unity provides the ideal environment for someone who aims to control people's wills. But how does this differ from building the Tower of Babel? The ethnic cleansing parasites attempt to rob man of his words. Such irony. It was the vocal cord parasites that gave words to him in the first place. Ancient man had no language, unable to produce complex sounds due to the structure of the throat. He could communicate only through simple vocalizations and gestures. Then the vocal cord parasites infected his larynx. Man's transition to walking upright did not gift him solely with intelligence, but also with his voice. At the time, the vocal cord parasites never harmed man. They merely took a small measure of nourishment. In fact, you could call it a symbiotic relationship. Some animal species use particular vocalization patterns to attract a female and reproduce. Songbirds, certain insects, and also the vocal cord parasites. The difference is that the parasites themselves did not produce sounds. Rather, they had their hosts, man, do it for them. Once secure on the human host vocal cords, a male vocal cord parasite caused the host to produce a certain sound pattern, something like a warble of a bird. Meanwhile, females parasitizing other host pharynxes need only wait. Upon hearing the sound pattern of an attractive mate, they would manipulate their hosts into making contact with the person it came from. The female traveled through his host's saliva to the other host's vocal cords, where the male was Oké, de was hangt. and the pair copulated. We can only imagine how the female manipulated his host, but it was probably through smell. Smells traveled directly to the limbic system via the olfactory cilia in the nasal cavity. Volatile compounds released by the female would stimulate the limbic system, which controls instincts, making the host feel amorous. This kind of sexual selection naturally led to competition between the male parasites. Males that had their hosts produce sounds perceived. He's coming too.
Roger that. Succeeded in copulating and producing offspring. Evolutionary traits caused by sexual selection are curious. The peacock's feathers, the mannequin's dance, the firefly's luminescence pattern. Even with courtship behaviors that are not advantageous to survival, those individuals that excel in them produce offspring, and it escalates with each generation. The same was true of the vocal cord parasites. Courtship vocalization rhythms and intonations became more sophisticated, and in order for man to produce such sounds, they had to alter his vocal organs. By lowering the position of the larynx and developing resonating chambers, they enabled more complex pronunciations. But that was not all. The vocal cord parasites activated a transcription factor that would later control man's language ability. A protein that, due to its appearance, is called forkhead box protein P2, or FOX-P2. Activating this transcription factor led to the development of brain function capable of creating sophisticated frequency changes. This was the pinnacle of the vocal cord parasite's prosperity. Boss, get down. That's an enemy gunship. I am down. Stay low and crawl along the ground. That should enable you to sneak past enemies. Once human sexual activity ceased to be only seasonal, and having lost pigment-based sexual characteristics, distinctive vocalizations became the most effective means for humans to attract mates as well. Combined with logic pathways hardwired into the brain, or universal grammar, it was not long before advanced communication was possible. This was the birth of language. Luckily for man, it was around this time that a particular retrovirus was circulating. While not lethal, it infected not only man, but the vocal cord parasites as well. It is presumed that the virus removes Hoi Bas. transcribed into man's reproductive cells. It was a factor. Among the genes it transcribed were the ones responsible Hoe is het, Bas? for the production of language. Druk aan het werk? The vocal cord parasites vocalization genes were written into the human genome. The parasites were no longer of any use to man now. Man could use his voice as he pleased, when he pleased. Die heb je er dus ook nog bij. Shit, die auto komt recht om af. Opportunity to reproduce, the parasites died out, leaving behind only the transcribed genes. Kom op, hondje. Vocal cord parasites were once in symbiosis with man. Its genes even became a part of his. Humans and parasites are extremely close. As such, it will be extremely difficult for man's immune system. You gotta extract him. The vocal cord parasites. Even cutting them out will be no simple matter. Which is exactly why these ethnic cleansing parasites... He's coming too. Roger that. The rise of the vocal cord parasites goes back approximately 300 million years to the Permian period. At that time, they were not even parasites, but predatory autotrophs. You gotta extract him. Here we go. Believed to have been the common ancestor to the fantastic... Oh, ik kan hem niet standaard aan hebben, dat is ook wat. Cyclops genus of copepods. However, Earth's environment underwent a violent... Subject on board. Leave the rest to us. The cause is unclear, but evidence suggests that over 90% of the Earth's organisms at that time died out. Doe maar. The most pronounced threat to the proto-parasites Okay. was a severe reduction in oxygen He's content. coming too. Roger that. The result was cladogenesis, a splitting that gave birth to a new strain that could parasitize Nieuwe battle dress is klaar, dat is ook fijn. respiratory apparatus. This survival tactic helped lower their oxygen consumption, and inhabiting the throat kept them securely in contact with inhaled air.
The best survivors were those that parasitized the reptiles that flourished at the time. Entering the Triassic period, the reptiles evolved into dinosaurs, and the proto-parasites shared in their success. Dinosaurs developed respiratory organs. Oké, deze willen we gebruiken voordat we hem gaan to wegdoen. adapt to the low oxygen environment. These in particular helped the proto-parasites thrive. But another trial awaited them. The end of the Triassic period. Drastic change in the Earth's environment. For most parasites, the male and female take the same host. Weg met die fucking helikopters. Hermaphrodites. Originally, the vocal cord parasites were as well. But for any strain to ride out a severe environmental change, it must secure a steady pool of genetic diversity. You gotta extract him. Another split. Now, the newest strain procreated with mates found in other hosts. And in order to increase its encounters with those mates, the new strain utilized the voice of its host. It came to inhabit the host's Oh shit. vocal cords. This truly was the birth of the vocal cord parasite. Kom maar. Parasites developed the host's pharynx to form resonating chambers and used them to produce sophisticated mating calls. He's coming too. Roger that. Dinosaurs was important in Roger this that. because the crooked L-shaped pharynx was more suited to the development of resonating chambers. These developments ushered in a time of great prosperity for the parasites. But for the third time, the parasites had a major hurdle to overcome. The meteorite impact at the end of the Cretaceous period Outpost captured. Oké. spelled the end of the Pak hem, Didi. dinosaurs. With their hosts extinct, the Klik, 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 klik. Daar gaat hij hoor. Good dog. but to find a new habitat. Birds, as genetic successors to the dinosaurs, with functioning air sac apparatus already in place. Birds, You gotta extract him. Oké, we moeten hier naartoe. could not survive. Hier zit nog een kind. We gaan de kinderen happen, jongens. Save the kids. Zo, pardon. that flew at high altitudes. According to the intel team, the escaped kids should be around here. Locate and secure them. Altered their respiratory system for the sake of reproduction. Zo. They gave the birds the means to produce sophisticated sounds. The syrinx responsible for chirping. This is the proof that points to activation of Fox P2 in songbirds as well as humans. The Cenozoic man. era Wat een, began with a rise in oxygen concentration. Wat een verhaal. Helped mammals to evolve and increase in size. Het is heel veel technobabbel momenteel gewoon. And shifted to humans as a more effective host. Humans bipedal upright walking meant that our throats could support larger resonating chambers. At first, vocal cord parasites entered Kom op. humans using birds. He's coming too. Roger that. But eventually they changed to conducting their entire life cycle within human hosts. What happened next is as I have already described. People took the You vocalized gotta extract him. given them by the parasites and made it language. And once Bliksem. the parasites could no longer use it as their main Bliksempier bij. they died out. Or in other words, the parasites overcame all evolutionary hurdles except humanity. Skullface shared his opinion on this matter. He said the Ethnic Cleansers Project was sure to succeed. After all, the parasites had a grudge against us humans. To think we awoke them after such a long slumber, just so they could sate their thirst for vengeance. It is terrible. Unforgivable. And yet, Verdomme. it is what I have done. I learned of the vocal cord parasite's existence in literature belonging to the
It was little more than a theory. The question was, why does only Homo sapiens among all primates have highly developed language? Human. Komt-ie. Oh, niks contact. Everything else. The missing link between these was the mystery that gave rise to this theory. I was fascinated by the idea of their existence. Als we moeilijk gaan doen, dan doen we gewoon moeilijk terug. Zo. He's coming too. Roger that. Kom op, Hunt. Insect-like creatures. I came to imagine that those insect-like creatures could be humans living in symbiosis with the vocal cord parasites. But I had not the faintest idea of how I could resurrect them. That is when Skullface Pak ze maar, Didi. What he offered me was not just assistance with my metallic archaea research. He told me the vocal cord parasites really existed. And not only did they exist, they had already You gonna extract him? back to life in the modern age. An ancient human cadaver, host to the parasites of the time. Cypher excavated such a cadaver from a permafrost region. Bof. Hoppa. And Helmpje af. the DNA coding of the vocal cord parasites. Naturally, they were long dead and could not be brought back. But there was an alternate vessel they could use. A relative. Of the pentastomida discovered in China. It had adapted to live in the nasal cavity of animal hosts. But its genetic sequence showed signs of common ancestry with the vocal cord parasites. Ontogenesis, the path of an organism. He's coming too. Roger that. Open de deur. The phylogenetic evolution of the entire strain. Cypher used this to effect a reverse evolution of the modern parasite and resurrect the vocal cord parasites. Hier ligt een blueprint. Had ik die al? Mechanism to the ontogenetic Nu wel. stage De Brennan. Oh, nice. when the relative species first appeared. The point at which it split from the vocal cord parasites, forcing its evolution down the other path. The vocal cord parasite. Doe maar, doggy. path. The larvae is produced by the vocal cord parasites. Ik kan het woord vocal cord parasite straks niet meer horen. Echt niet. Detail how What the Cypher fuck. You gonna extract him? but clearly they have access to a higher In 2008 was het woord voor nanomachines. Alles was nanomachines. En nu is alles vocal cord parasites. and that the relative allemaal, species in question was first discovered by group one. Whole lot of trouble they put us through. Ja, vind ik ook. Making me worry like that. Boss, about the kids. It appears there's a movement among them to organize against us. I can think of only one person who'd be behind that. Ik ook. I'll continue to look into it. Arrived at Mother Base. By unleashing the larvae's latent desire to consume nutrients from the host's lung tissue, making them eat and eat until the lungs were destroyed. Second, to have Godver. both male and female inhabit the same host and copulate then and there, only when exposed to specific pronunciations continuously over an extended time. What he would do to the Dene. Daar zijn nog twee. Subject on Daar is board. nog één. Leave the rest to us. No choice. Nog meer video. The ultimate Oh. of the ethnic cleansing parasite project was the identification Ja, jongens, we hebben alle soldaten die we kunnen vinden gewoon nodig. of actual cultures. Language is deeply connected to ethnicity, but many languages are employed by multiple ethnic He's coming too. Roger that. Die zijn wakker. between those ethnic groups is by no means rare. If the cleanser parasites were to be a deterrent against ethnic conflict, they had to
to distinguish between groups using means other than pure language. The original plan called for this to be achieved by differences in the Entering alert. transmission vector. Zero security risk. Has different Goh, lifestyle van wie zou dat bedrijf nou zijn? Zero security risk. Ik denk van Zero. Parasites living in shallow water and taken in through the skin could be used to target rice farming groups. Or parasites using cows as their intermediate host. You gotta extract him. Cultures that abstain from eating beef. But that is a lofty goal indeed. The current parasites mainly rely on droplet transmission. It would take extensive time to alter the transmission route. I eventually learned that the Ethnic Cleansers project had been shut down. It was Skullface who put it back into operation. But despite that, he told me to forget about the transmission route and just focus on language identification. I do not know why. Ik weet niet waarom ik deze serie van tapes heb aangezet. Oh man, wat een expositie. Species of parasite originally planned to develop a phonogrammic Alexia parasite. Unlucky Dog 3, die moeten we ook maar even doen, hè. Ik bedoel, we hebben een doos bij ons om... They wished to create a strain that would parasitize that region and suppress its literacy functions. The brain area responsible for identifying the logographs of Chinese, meanwhile, is in the left middle frontal gyrus. Meaning that even if native speakers of Chinese were infected with the parasite, the literacy would be unaffected. Zo. Teleporteren. Klop, klop. Ja, jongens. Niet best. Old and new, east and west. There is no limit to the delusions of those in power. But this delusion threatens to become a reality. I have to do something to stop this. There must be something I can do. Eindelijk zijn deze tapes voorbij. Oké. We hebben nog meer tapes. Ik hoop dat die wat interessanter zijn. Wat minder bulky. Wat dat betreft. We hebben nog een paar verplichte tapes. Oké, recording of Skullface en Code Talker. Oh, dat is spannend. Let's go. Een secret recording. Dat is wel heel gaaf. Goed luisteren, jongens. Ja, at-e. Ja, atte. You disappoint me. Have you forgotten my face? Leave me be. You won't respond to anyone else, so I figured it must be me you wanted to see. But now you won't even look at me. Have I not suffered enough? Not until you've eased my suffering first. To tell you the truth, old man, I'm in a bit of a bind. It's about your children. You know what I mean? The parasites. The ones that infect a man's throat, killing him if he speaks their language. They must not be allowed to multiply. You are allowed to live only in order to help me. Dat was een But mooie. you don't want to, Oké, do you? sorry, ik zal luisteren. So why not choose death instead? Because you want to protect the Subject on board. Leave the rest to us. That's your purpose, isn't it? Don't lose sight of that now. It's in your interest to cooperate. Because if you don't, Madness. the parasites can't detect your people's tongue. So I'll just have to resort to more heavy-handed means. I have the greatest respect for your people. I would rather avoid such a thing, but we don't always get our way. I was born a tiny mote in a mighty tempest, and until those winds abate, all I can choose is how to act when they blow me this way or that.
Kom op, Didi. Kom op. Deze kant Tell op. me, Code Talker, what happens to a man infected with a pair of your parasites? Can they be removed? Can the full-blown symptoms be prevented? It is impossible to remove the parasites alone. They have too close an affinity with humans. Then how do you stop the symptoms from He's developing? coming too. Roger that. All right. I was hoping for an answer now, but perhaps you just need a little more time. You gotta extract him. I've set up shop, not far from here. We'll be seeing a lot more of each other. If you are close by, then it is almost complete. We're in the final phases. All that's left is to see if I can actually disable a nuke, with the help of your metallic archaea. Once that's done, Subject on board. Leave the rest to us. and your suffering will end. Ik vind Skullface echt zo'n goede vijand. We're almost finished, Code Talker. Each in our own way. My only regret will be not finishing you. There's nothing stopping you. I'm only alive because you want me that way. Ridiculous. As you wish. He's coming too. Roger that. Is this misunderstanding between us? You and I, our goal is the same. We should be working together. A symbiosis. You do not know my mind. I simply want the Dine bloodline to endure. Really now? You're just another moat in the store. How you react to all the slings and arrows. Subject on board. Leave the rest to us. That's why you call those squirming monsters your children. What I have done is forbidden. Forgive me, all of you. The world should be left the way it is. You of all men should know that. Waar is het hondje dan? Oh, die is helemaal daar. Die heeft daar eventjes iemand opgepakt. Wat een gave hond. He's coming too. Roger that. Oké, tweede opname met Skullface. Skullface is echt mijn favoriete vijand. Hij is geen eindbaas in het spel. Je moet niet met hem vechten. Behalve dan met zijn superrobot. Maar dat maakt hem juist zo gaaf. But my schedule. Hij is heel erg een achter de schermen type. En daar hou ik wel van. The time for grace and good manners has now run out. Please. Torture will not. Subject on board. Leave the rest to us. Oh, I have no intention of getting rough with you. You haven't been beaten. Your hands aren't even tied. Just like me, you live in symbiosis with countless parasites. What wounds I might inflict, they'll patch right up. Feel considerable pain, but I've no doubt you can withstand it. Then what do you plan on doing? I have a soldier standing outside. Nothing special about him, except that he always obeys. I have given him one instruction. He's coming too. Whenever I Roger that. he passes on a message for me. That message is simply go. What is this? After that, though, it gets complicated. The message will arrive at a room a little bigger than this one. Nothing special. Some of your people are in this room, surrounded by my men. Enough Die of rocket this. arm is zo gaaf. En je kan echt hele basis uitnemen met de rocket arm alleen. Als je ermee om kan gaan. Gender. In that, I suppose they're different from you. Not as discriminating. They tied them up, one by one, blindfolded them. We had to maintain order, you understand? You bastard. Go. When He's they coming too. Roger that. some of your people and infect them with a parasite. Your parasite. It won't work on my people. True. The vocal cord parasite doesn't respond to your language.
But what about That's the target. Strain. It exists. a ring of this bell, and they infect one person. If that person abandons the Navajo There's language, the unlucky dog. the English strain will trigger symptoms. You monster. So, it's quite Huh? simple. Every time I ring the bell, another Ah. of your people is infected. Meen je Do niet. this. I don't want to do this. I'd rather not have to ring the bell. Hij is Which is dood, why I'm dood. hoping you will talk to me. Jesus. What do you want? What else could you possibly want? You know the answer to that. How to prevent the symptoms caused by the parasite. Control it. You slave. Forget the idea. Forget it. Unlikely. I will never tell you. What have you done, You made me do that. you black-hearted? Subject on board. Leave the rest to us. Don't use it again. Well, that is up to you. All you need to do is tell me what I want. How to prevent the vocal cord parasite symptoms. Why? Why do you need to know? The adult soldiers at Gualayamasa are all dead. What? The parasite traveled downstream. How? It would appear that he was involved. Another demon who woke up from 9 years of slumber. As a result, the vocal cord parasite spread through the village. I told you this would happen. It was an unfortunate accident. He is becoming an annoyance. He may stumble upon the truth sooner or later, but I suppose that is really of no consequence. One day, he too will pay for what he has done. Black Anna. The real demon is you. You know, it made me realize something. You are right. I should have acted with more humility. These creatures cannot be controlled. All the more reason I require a means to stop them. There is no such way. Oh, really? Wait! Don't ring it again. It is up to you. Out with it. I see now. He's coming too. Roger that. What? They are in you. You use this land to breed more of my children. And not just here. No. In pursuit of your ethnic cleansers, you sifted through many language strains, finding hosts, breeding more and more. You would have been infected in the process. Infected with countless strains. Most likely your mother tongues as well. Romania, Northern Transylvania. You found that one too. Yes, the Hungarian strain that responds to the CK's dialect. Silence! Black Anna. It is you who shall pay. Fuck gebeurt hier? retaliation, old man? Let my people go and never bother them again. You heard me. What now? What? No! What are you doing? I am not afraid. I probably have every language strain inside of me. Meaning all the world's languages are already lost to me. But that suits me fine. If need be, I myself can produce whatever strain is needed. And that means nothing to you. If you are infected, you can never again speak your mother tongue.
Otherwise you will die, as will every one of your countrymen. A few words here and there won't trigger the symptoms. And besides, the time is not yet right to show this face in my homeland. Not until my revenge is complete. Er liggen hier vet veel resources, ga ik nooit door. Stop! We're out of time. I have to get going. Well... No! Radiation. It's radiation. Radiation? Of course. So it can be used. But how much? I do not know. Radiation denatures their reproductive cells, preventing them from mating. Same principle as the sterilization technique. The reproductive cells are more sensitive to radiation than the rest of the body. Oké. But I have not tested it. There is no telling what mutation could result, or how the host may be affected. Not to mention what could happen if this is done post-infection. I don't care. Nog een mother-based soldier Plan daar. goes into action now. As long as it works, the details can wait. You wouldn't be lying to me, of course, old man. I can guarantee nothing. I owe you my life. My body has been burned on countless occasions, but it survives, thanks to your children. That is why I trust you. Then do not repeat my mistake. What's that? In the West, it is said that the Word became flesh and dwelt among us. In the East, it is said the man of flesh brings spiritual power to words. The people knew back then that these creatures carry the gospel. Please select a They do not delivery belong in our hands. Alright. Laten we er nog één proberen en hopen dat we nu niet doodgaan, hè. Not be touched. How enlightening. I'll remember that. Consider this my thanks. What are you? Catch. No! Eikels, hè. Even luisteren, dit is echt bruut. Well then, I'm afraid it really is goodbye this time, Code Talker. There is no soldier. Huh. Now where did he run off to? Guess he wasn't as obedient as I thought. There never was any soldier. So long. You! How dare you! Oké. Kunnen weer. Hafseflats. Analysis complete. Analysis complete. Oh, oh, dat is een booster. Ik dacht al. Dat is een hele hoge stat. Analysis complete. Analysis complete. Zo hoog vind je ze meestal niet in het wild, hoor. Als iets te mooi is om waar te zijn, dan is het vaak te mooi om waar te zijn. Het eeuwenoude spreekwoord. Oké, gaan we pakken. Oké,
Oké. Heleboel oudjes. Kugenga You man. gotta extract him. Pak ze dan. Pak ze dan, Didi. Doe je dan. Doe je dan. Oké, genoeg. Ja, daarom ben ik zo blij dat hij, zeg maar, de gratis filter doet. Want mijn filters zijn nu bijna op. Nee, doorgaan. Goed zo. He's coming too. Roger that. Extract! Doe dan, Didi. Subject on board. Leave the rest to us. Je moet de werk om het uit te checken. Stuur instructie. Oor. Supplies requested. He's coming too. Roger that. Doe nou, hondje. Supply drop complete. Extract! Doe nou, hondje. Pak ze dan. Extract! Even kijken wat ze terug zeggen hoor. You gotta extract him. Extract! Rocket punch, rocket punch. Even zien. Subject on board. Leave the rest to us. Wat zo. Oké, The Wandering Mother Base Soldier, ja. Daar kwamen we voor. We kwamen hier niet om de hele base uit te roeien, wat ook leuk is. Hier nog wat interessants. Oh ja, de radio-installatie. Ja, hij komt nu waarschijnlijk naar beneden. Dat is mooi. Of niet, dat is minder mooi. Subject on board. Leave the rest to us. Extract! Shit, hij zag me. Oh, oh dat scheelde weer niks. Oké. Ja, er is nog één. Ja, pak hem maar. Ga maar halen, jongen. He's coming too. Roger that. Oké, ja, zodra je die tactical vaulten hebt, is het eigenlijk gewoon heel simpel. Weet je, dan is het gewoon... Pak alles op. You gotta extract him. Marker placed. Ah. Is dat de Wandering Mother Base Soldier? Ja, volgens mij wel. Nou ja, dat is nog goed dat we inderdaad... Oh, geitjes. Wat lief. That's a Nubian goat. It's a dairy breed whose milk is ideal for cheese production. If
It's also butchered for me, but that's the target. I remember him. He was off base during the attack 9 years ago. Bring him home, boss. Is that you? Where are your friends? Boss? Is that you? That's me. Dan neem je geit ook maar mee. Go get him. Hatsa. Die moeten we gelijk wel eventjes oppakken. Missile launcher, gunsmith. Oké. He's coming too. Jawel. Roger that. Extraction arrived at Mother Base. Awarded service cross, dat is mooi hè. Ostrich, ja. Q. En zet maar in de combat. De combat team. Die kunnen we dus ook beter maken. Dus dat is ook mooi. Door met hem te spelen. Missies met hem te doen. Development project has been added. Oké, eens even kijken hoor. Database, documentation, we hebben wat dingen gevonden. De Karabach, een blueprint. We hebben een foto erbij van phishing. Jawel. We hebben een paar challenge tasks. Ook leuk. We hebben weer missies, combat deployment list. We hebben... Deze moeten we even bijvullen weer. Please select a mission. Ja, doe maar A. Unit dispatched. Deze kunnen we vaak wel wat lagere soldaten hebben, dus dat is fijn. Nee, toch A. Unit Oké, dispatched. deze dan. DE kan dit nog. Hier, E-soldaten Unit zelfs. dispatched. E-soldaten. Ja hoor. Unit Deze zijn allemaal niet zo moeilijk. Unit dispatched. Oké, deze wel blijkbaar. Unit A-soldaten. dispatched. A-soldaten. Unit dispatched. VIP security. A tot C. Unit dispatched. Plant gathering. A+. Unit dispatched. Dikke vette bende, jongen. Mooi man. Nog een cassettetape. Belangrijker blijkbaar. Children escaping. Mastermind. Kom maar. Snake, you remember the White Mamba? Of course, he's been going by Eli since we brought him on base. He was the leader of the child soldier unit we took out of that village and into our protection. Now, according to the kids you brought back here, all the escapees were especially close to Eli. There's reason to suspect he's behind all 6 escapes. We've already detained him. I'll be questioning him shortly. Wait. You'll be? Ocelot. You're incapable of taking an impartial stance with those kids. Question them all you want. It'll get you nowhere. You have arrived. Ocelot, you get too many kicks from your art of interrogation. Ja. It's not a matter of art. It's about quick, minimal strokes of psychological warfare. That's what gets the answers. And it's the best way to keep both questioner and subject safe. The risks only increase the more an interrogation drags on. At that point, it causes as much pain to the inflictor as the inflicted. Like I said, too many kicks. What I'm trying to tell you is we need quick results. Otherwise, it'll be too little, too late. I know that. And besides, I know the subject. I won't go overboard with a kid. Forget it. You're not needed. Snake, we'll want to question the other kids too. Be sure to bring them all back. Oké. De helikopter ergens landen, hier is prima. Helicopter requested. Oh, verkeerde. Ik wou even de night vision aanzetten, want het is donker. Zo! Weer een tapeje geluisterd. D-Dog found weapon, die kunnen we ook nog wel even meesleuren. Nu hier toch zijn, hè. Ja, waarom niet? Waar is de landingplaats? Hier? Oké. Pittige landingplaats hoor. Arriving shortly at LZ.
Ik geloof je. Let's go. Ja, we moeten wel even appliqué armor en dergelijke fixen voor hem. Dus we hebben wat geld nodig. Kan ik nog maar net, jongen. Hier, laat staan. We gaan naar huis. Zo, en wat chaos achterlaten. Heerlijk. Mooi man. Even de mines helemaal opblazen. Extraction arrived at Mother Base. Panubians. Toppetje. Briezer en een Nash. Dubbele whisky. Oké, we hebben nog een belangrijke tape blijkbaar. Snake, about the escaped children. Eli confessed. Oh. Shit, die wou ik niet. Die gaan we ook nog luisteren. Eli confessed, ja. Snake, about the escaped children. Eli confessed. The way he tells it, they wanted to go back to the battlefield. Don't rob them of their freedom, he said. If you bring them all back, there will be consequences. Next to be asking for our surrender. Consequences? What consequences? No idea. That's all I have for now. You're too attached to those kids. Stop protecting Eli. Listen to yourself. Let me question him, and we'll get some real answers. Not necessary. I'll report as and when. Oké. Want daarna... Pardon. Ja, we hebben echt geld weer nodig, dus ik moet maar eventjes wat missies doen. Op de FOB. Staff assigned. Twee minuten. Kan ik even naar het toilet? Dit is de hamburgers of Kazuhira Miller. Kazuhira. Right. Well, The last one was lacking in every way. The patty was too thin, the bun too dry, and the lettuce days old at best. hey, that was 100% all beef patty, and no shortening in the bun either. Nature's blessings, unadulterated, in hamburger form. Is that it? But when taste falls short, so does our gratitude to nature. Making such precious blessings unpalatable is sacrilege. I hate to admit it, but I think you're right. I should have known better than to settle for second best. That's why I had him run some more R&D, develop a new burger. In fact, one of our researchers just dropped by with the latest results. Here it is. See how you like this? We shall see indeed. I thank you for this bounty, Mother Earth. So, what's the verdict? Not bad. And? Not bad. It does not hold a candle to what I ate back home. Everyone's a critic. Damn it. I was sure the Kobe beef, but maybe we didn't add enough. If we add any more, we're cutting into our profits. Profits? We'll be taking a loss on every unit. What are you talking about? Huh? Oh, anyway, I'll be back with another round of product. I will be waiting. Did you say product? Ja. Ja. Dat zijn dus die tapes die ik heel erg mis uit de eerdere Metal Gear games. Gewoon een beetje dom geouwe hoer.
Oké, we gaan weer voor deze. FOB. Support platform. Ja. Select character. Niet Snake, maar Spying Harrier. Steel Grey met de balaclava. Jawel. Loadout 3. Commence mission. Here we go. Als het goed is, als we deze missie wel halen dit keer. En dat gaan we doen door inderdaad het, gebruik te maken van onze silenced weapons. En geen lethal weapons. Dan komen we als het goed is een heel eind. Successfully sneak your way into the heart of the rival PF's FOB. You can capture staff from them. I'll be looking forward to meeting the new recruits, boss. Oké. Be careful down there, boss. Map has been updated. Hupsa. Analysis complete. Iemand is daar, mensen aan het wekken. Dat mag niet. You gonna extract him? Niemand wekt iemand. Got it. He's coming too. Roger that. Oké, explosie getriggerd, express. You gonna extract him? Hopen dat er iemand komt. Meneer Hoi zegt. Nee, op dit platform is niemand meer. Anders hadden ze me al gehoord. Oh, ze hebben wel gehoord. He's coming too. Roger that. Alert status. Oké, meneer de astma-patiënt, rustig. Clouds approaching. Subject on board. Leave the rest to us. Er nog één. Wie zegt dat? Wie zei dat? Oké. Deze frog hop die ik telkens doe, dat is een hele goede manier om sneller te gaan dan dat je mag. Hij ziet dat kleine sprongetje dus als een, ja, soort van, hoe zeg je dat? Als een sprintje. Ja, geen sprintje trekt. Oké, extracten, want dan komen ze niet meer terug. Dat is fijn.
Iemand wordt daar wakker gemaakt. Daar moeten we echt iets aan doen nu. Subject on board. Leave the rest to us. Shit. Beter deze aandoen. Niks ervan. Niks contact. Oké. Het is hier erg licht, hè? Caution, rain approaching. Hier nog ergens een trap die ik kan nemen. Dat is fijn. Oké, mortier pakken. Goed, zijn er geen vijanden meer. Hatsa. Oké, laatste vijand oppakken, anti-airgun oppakken en dan let's go to the base. Ik ben dol op dit spel, jongens. Erg waar. En inderdaad, wat Jeffrey net al zei, dit gaat nog wel beter af dan PUBG. Het komt omdat PUBG tegen daadwerkelijk andere spelers is. Daar gaan we, hè. Hatsa. Infiltration successful. Yes. Piep. Piep. Hatsa. Distinguished Service Medal. Oké. Deze Spying Harrier is nu distinguished. Dus dat is mooi. Baba. Oh, onze heroism is boven de threshold, dus we zitten nu in de volgende categorie van heroism, dus dat is goed. Bij elite soldiers, ook altijd nice. Oké. Ondertussen, in Lala Land. Ja. Development project has been added. Oké. Top. Ja, wat ik denk ik ga doen is ik ga denk ik gewoon eventjes een heleboel van deze missies doen. Wat even een tijdje gaat duren natuurlijk. En even zien, dit is prima. Ik ga een heleboel van deze missies doen. Unit dispatched. Unit dispatched. Zo. En dan hoop ik wat leuke soldaten te hebben en dan nou ja, hoop ik dat ik een tijdje verder kan. Eens even kijken of we nog iets leuks kunnen doen op die punten. Misschien wil ik dat nog even laten zien op stream. Ach jongens, we hebben alles al gekocht wat we voor die punten kunnen kopen, behalve staf. Dus ik zeg, we gaan het inderdaad uitgeven aan staf. Goede soldaten, dat zou inderdaad een hele goede zijn. We kunnen dus deze, hier 5 S++ rank soldaten.
kost wat, maar dan krijg je ook wat. Misschien dat we al genoegen nemen met gewoon S-rank soldaten voor heel veel dingen. Als we nou van elk 10 van deze doen, hè. Hier, zo, daar 10 van. Daar 10 van, daar 10 van, daar 10 van. Al onze units gaan nu al flink omhoog. Haatse flats. Nou, al onze units hebben er wat bij. Hele dikke shit. Kijk dan, hier, we zijn opeens super veel beter. Maar we hebben staf om blij van te worden, jongens. Hier, allemaal S-rank soldaten. Ja, dit komt zeker ten goede. We kunnen nu een discharger kunnen we toevoegen. Hartstikke leuk. Nou, we kunnen de helikopter nog eventjes een beetje pimpen. Deze moet eventjes worden afgetikt. Deze hebben we. Deze missiles die kunnen we nu niet doen. De appliqué armor hebben we wel. Dus gaan we dat maar doen. Ja, ik ga wat van die missies doen. Want dan kun je soldaten krijgen. Wat fijn is. S+ soldaten. En je krijgt geld wat we nodig hebben voor al deze ontwikkelingen. Dus ik zie alleen maar voordelen. Echter, dat ga ik even off-camera doen. Dus ik wil jullie hartelijk bedanken voor het kijken. Maar tot de volgende keer bij CrimiTV.